We ronden af met een actie van Cristiano Ronaldo voor het goede doel. Hij vraagt net als vele andere beroemdheden aandacht voor de spierziekte ALS, de zogenaamde Ice Bucket Challenge. Now I'm gonna challenge Beyoncé, Jennifer Lopez en Lil Wayne. Ciao guys. Hoi! Ja, hij doet ook mee, mannen. Ik kan niet anders dan jullie nu ook nomineren voor die Ice Bucket Challenge. Nee, volgende week. Je moet het eerst zelf doen, hè, Tom, voor iemand. Ja, ik zal mee. En we zullen ook Atomos nomineren. Dus Wim, Tom en Atomos zal ik nomineren voor volgende week. Okay? We hebben alle drie een sixpack, dus geen probleem. Oké, no problem. Tom en Wim, ik voel inderdaad bij het woord toch nog even zeggen dat we in de hele hype niet mogen vergeten dat het voor een verschrikkelijke ziekte is dat we het doen. En misschien moeten we ook maar eens surfen naar ALSliga.be om te kijken hoe ernstig het wel kan zijn en dat we mensen dus op die manier kunnen steunen. Voilà. Ja. Hier sta ik dan, ijs in mijn hand. Hammer voor mij. Ik kan bijna niet anders dan het ook doen, hè, omdat de grote Tom Konings heeft mij genomineerd. Dus ik ga me er ook maar eens aan wagen, maar meer nog, omdat het voor het goede doel is, zal ik mij dan ook maar aan een koud emmertje wagen. Ik wil nog even drie van mijn oudspelers nomineren. Eerst Michel Prudhomme. Tweede Mark de Grijze. En als laatste Mark Wilmots. Nou, ik gooi de ijsklontjes, hè, in het koude water, niet in het warme water. Hè. Daar gaan ze. En nu gaat het echt gebeuren. Gooi ik het over mij heen. Wow.